innerlijke shift, onverwerkt karma. Alles komt aan de oppervlakte. We zitten op dit moment in een mega grote shift en dat gaan we diep van binnen voelen. En dat heeft alles te maken met de volle maan van vandaag in Steenbok. En natuurlijk binnen 2 dagen dat Saturnus, de heerser over Steenbok, retrograde gaat lopen. Blijf tot het einde kijken. Op het einde heb ik nog 5 tips voor je hoe je met deze energieën het beste om kunt gaan. Van harte welkom. Vanavond gaan we weer echt even in het stukje karma zitten. In de overgang van 3 naar 5D. Wat doet dat allemaal met ons? Ja, en het gaat toch echt laag voor laag. Dus iedere keer als we denken, we zijn er net. En eindelijk is er licht in de tunnel. Nou, dan gebeurt er weer wat. Dat de volgende lagen aangeboord gaan worden. Zoals dat ik zeg, oud karma komt aan het licht en ik ga jullie vanavond uitleggen wat de definitie van karma is, want dat wordt ook vaak verkeerd begrepen. Ja, eerst even volle maan in Steenbok. Wat betekent dat precies? Volle maan is eigenlijk altijd een soort van confrontatie. Zoals dat ik mijn vorige livestream heb uitgelegd, staat de zon dan lijnrecht tegenover de maan. Of nee, ik zeg het verkeerd, de maan lijnrecht tegenover de zon. En het licht die de maan afgeeft wordt veroorzaakt door de zonnestralen van de zon. Dus het is eigenlijk een soort spiegel. En de maan wordt natuurlijk aan onze emotionele veiligheid verbonden, onze emotionele ontwikkeling, onze wortels, daar waar we echt vandaan komen. Familie valt ook allemaal onder de maan en het teken kreeft. Ja, en wat krijgen we als de maan in Steenbok staat? Nou, allereerst, het gaat heel serieus worden. Waarschijnlijk dat je de afgelopen 24 uur gevoeld hebt in bepaalde stukken van je leven, dat je denkt, oké, hier ben ik nu helemaal klaar mee. Ik ga nu alles in gang zetten om dit oude af te handelen, zo dus dat ik zo meteen verder kan. En dat doen we deze keer zonder emoties, want Steenbok is eigenlijk een koud teken. Dus onze emoties zijn wat bekoeld en we worden gewoon simpelweg wat praktischer. Ja, en dan hebben we natuurlijk Saturnus, die dan inderdaad over 2 dagen retrograde gaat lopen. En wat er gaat gebeuren, dat is zo interessant met Saturnus. Als Saturnus retrograde dus terug gaat lopen, dan is het net alsof de baas de zaak verlaat. En jij in één keer helemaal op jezelf teruggeworpen wordt. Jij in één keer je eigen banden of je eigen grenzen niet meer goed kunt zien, omdat het voorheen opgelegd werd. En in dit geval ja, moet je dus kijken waar liggen je eigen grenzen, wat kun je en wat kun je niet. Mijn ervaring is met Saturnus retrograde, zeker als je die in je geboortehoroscoop hebt, dat jij op die levensgebieden waar Saturnus dan retrograde loopt en de aspecten die die maakt met andere planeten, het zeker in de eerste helft heel erg moeilijk is om je grenzen te zien en je ook aan grenzen te houden. Dus 9 van de 10 keer ben je heel erg buiten jezelf bezig. En dat is het leerproces van Saturnus, retrograde, ook in je geboortehoroscoop. Dat jij leert om eerst de verantwoording voor jezelf te pakken voordat jij je gaat bemoeien met anderen. Ja, dus dat is wel heel belangrijk. Dat is even terzijde. We praten nu over de transit Saturnus. En ja, Saturnus geeft natuurlijk de innerlijke structuur weer. Maar goed, omdat hij nu retrograde loopt, is daar iets van een verschuiving wat plaatsvindt. Belangrijk is, blijf gefocust op jezelf, vooral in deze tijd. En de bedoeling is natuurlijk om de verantwoording volledig voor jezelf te gaan pakken. Het kan dus wel zo zijn dat jij misschien het gevoel hebt dat je nu in bepaalde keuzes teruggefloten wordt. Dat kan heel goed. En Saturnus is geen straf, al wordt het vaak als zeer negatief bestempeld, ook in de traditionele astrologie. Maar mijn ervaring is dat Saturnus, die wordt ook verbonden aan tijd. En die zorgt er eigenlijk voor
dat op de stukken waar jij er nog niet aan toe bent, en dan kan je wel bedenken dat je er aan toe bent, dus jij kan voor jezelf al zoiets hebben, ja, maar daar wil ik zijn. Maar als Saturnus vindt dat de tijd nog niet rijp is, word jij afgeremd. En daardoor heeft het eigenlijk zo'n negatieve klank. Maar ik zeg zo vaak tegen mijn mensen, mijn cliënten, denk erom, de tijd is je beste vriend. Mijn ervaring is, als je de tijd voorbij laat gaan, dat de oplossingen zich vanzelf uitkristalliseren. Soms dwingen wij onszelf tot het maken van keuzes. En dan worden we als een pingpongballetje heen en weer geslingerd. En terwijl als jij het gewoon even de tijd geeft, dan 9 van de 10 keer lost het zich feitelijk vanzelf op. Of er gebeurt iets waardoor eigenlijk de keuze gemaakt wordt. Nou ja, goed, dan is het natuurlijk zo met het teken Steenbok en Saturnus, daar zit heel veel karma in. Ik heb dat wel eens eerder uitgelegd. Saturnus, een Steenbok, is een energie die staat eigenlijk stil en die gaat naar binnen, naar beneden of naar boven. Maar hij kan dus niet vooruit gaan. En dat is natuurlijk op dit moment ook een soort beproeving, omdat Saturnus natuurlijk nog in het teken Ram staat. En Ram die wil juist heel erg snel vooruit. En Saturnus die zegt, je blijft maar gewoon eventjes staan. Hè, en je gaat maar eerst even naar binnen toe. Dus wat er nu gebeurt is feitelijk, als Saturnus retrograde gaat lopen, dat er een soort karmische correctie plaats gaat vinden. Dus die gaat jou eigenlijk ook een beetje toetsen op je innerlijke waarheid. Hoe sta jij innerlijk tegenover de situatie waar jij op dat moment in zit? Dus kijk, iedere retrograde planeet moet je eigenlijk naar binnen toe. Dan kun je eigenlijk niet meer zo vertrouwen op wat er om je heen gebeurt. Maar is het eigenlijk de bedoeling om alles wat er gebeurt, in wezen, en daarin dus ook de oplossingen, uit jezelf te gaan halen. En dat is natuurlijk ook het leerproces met Saturnus retrograde. Het is dus echt een periode van zelfreflectie. Dus ga naar binnen. Ga ook echt en oprecht en eerlijk de confrontatie met jezelf aan. Dat is ongelooflijk belangrijk, want wat ik al zeg, Saturnus is ook heer van karma. En daar waar jij je verantwoording niet pakt, misschien ook zelfs niet kunt zien, daar op die stukken zal hij je gewoon op de rem gaan zetten. Wat belangrijk is in deze periode is ook het herzien van je eigen fundamenten. Kloppen jouw fundamenten wel? Of zijn fundamenten? Of zijn die gebaseerd op iets wat je uit je opvoeding mee hebt gekregen of uit je bloedlijn? Want je kan het heel lang geaccepteerd hebben als zijnde jouw waarheid. Maar goed, wij zitten nu natuurlijk in zo'n grote bewustzijnsverschuiving dat wij, zoals ik het eerder benoemde, met de dag intelligenter worden. En daarmee kan het dus nu, vooral nu waar ook Saturnus retrograde gaat lopen, nu met de volle maan in Steenbok, dat we even wat minder emotioneel zijn, kunnen we anders naar situaties gaan kijken. En ook anders naar de overtuigingen die wij altijd voor normaal hebben gezien, of als normaal hebben geaccepteerd, dat we er nu anders naar beginnen te kijken en denken, ja, maar dat is gewoon echt mijn waarheid niet meer. Dus wat niet meer klopt, brokkelt gewoon af. En dat is eigenlijk een hele normale bijkomstigheid met zulke grote bewustzijnsverschuivingen. Want oude systemen zullen af moeten brokkelen, zodat dat nieuwe systemen kunnen ontstaan. En dat betekent ook, want ook ons innerlijk is een systeem. Zelfs onze emoties zijn een systeem. Ook al lijkt het nog niet zo, en toch zijn daar lagen in. Het is gewoon echt een systeem. Goed, nou ja, voor de mensen die mij dus nog niet zo lang kennen. Ik ben Desiree van Toorn, metafysisch astroloog. Ik doe heel veel onderzoek naar bewustzijnsontwikkeling. Ik heb natuurlijk de hele wereld afgereisd. Ik geef heel veel lezingen door Nederland, België en ook de Duitsstalige landen over de overgang van de derde naar de vijfde dimensie. En ik moet zeggen, mijn
kanalen groeien explosief. Het is ongelooflijk, mijn Duits kanaal, maar ook het Nederlandse kanaal. En wat heel erg opvalt is dat ik ongelooflijk veel reacties krijg onder mijn livestreams. Hele warme, hele positieve, hele dankbare commentaren, waaruit gewoon blijkt dat deze thema's heel erg onder de mens leeft en dat iedereen gewoon echt een stukje behoefte heeft aan houvast. En dat probeer ik natuurlijk door middel van deze livestreams te geven. Dus als jou deze informatie aanspreekt en met jou resoneert, alsjeblieft like. Deel, ben je nog geen abonnee van mij, want dan kun je waarschijnlijk niet liken en kun je ook geen commentaar geven. Zorg dan dat je je direct abonneert. Ik kom ongeveer 2 keer in de week met een interessante livestream, waar eigenlijk alles in aan bod komt. Zowel de spirituele ontwikkeling, zowel een stukje wetenschap, maar ook natuurlijk, mijn grootste hobby is natuurlijk astronomie en archeologie. Dat doe ik ook ontzettend graag, omdat ik natuurlijk alles wil toetsen op waarheid. Hè? Dus dat wat ik zie, wat ik beleef, of dat alles eerder in de geschiedenis gebeurd is. Nou ja, dat heeft mij over de hele wereld gebracht. Ik heb heel veel ontdekkingen gedaan. Een van de belangrijkste ontdekkingen is toch wel dat ik dat een soort van aan kan tonen dat zich op dit moment een nieuw ras ontwikkelt. Zeg maar een subras van de mens. Maar goed, daar vertel ik nu niet zoveel over. Dat zal waarschijnlijk in een van mijn live lezingen naar voren komen. Ja, dan zullen we even verder gaan. Want ik heb hier even de horoscoop getrokken voor de volle maan in Steenbok. Wat ik al zeg, Steenbok is eigenlijk een koel teken. En die is wat afstandelijk. En nu waar die maan daarin loopt, zul je merken dat je gewoon minder emotioneel bent en wat praktischer bent ingesteld. Maar goed, daarmee, want Steenbok is ook een teken wat eigenlijk niks kan vergeten. Als we het hebben over het metaal wat verbonden wordt aan Saturnus en aan Steenbok is lood. En lood vergeet niks. Ja. Wij hebben ook lood in ons lichaam. En mensen die een sterke Saturnus hebben, hebben over het algemeen wat meer lood aanwezig in het lichaam. En lood kan ervoor zorgen dat we ons wat zwaar voelen, maar ook wel dat wij vasthouden aan het verleden en ook sterke herinneringen hebben aan het verleden. En dus deze energie kan over het algemeen wat serieuzer aanvoelen, wat meer naar binnen gekeerd. Dat je ook wat afstandelijker bent. Dat je vooral met die volle maan nu in Steenbok, dat je misschien nu even een paar dagen hebt dat je je echt een beetje van alles terugtrekt. Dus je bent wel aanwezig, je functioneert ook, maar je hebt emotioneel niet zo een sterke binding. Nou ja, goed, en deze maan, die verwijst ook al naar de Noordermaansknoop. Dat is natuurlijk de karmische wegwijzer. En dat is waar we ons naartoe moeten ontwikkelen. En hij staat wel in het teken vissen. En vissen is natuurlijk oplossen. Hoe zou ik het zeggen? Het is gasvormig. Hè? Dingen moeten oplossen. Of misschien wegspoelen. Het is een beetje... ik denk dat loslaten, denk ik, de beste uitdrukking in deze is. Dat wij inderdaad wel herinneringen mogen hebben, maar dat wij alles wat daar verder aan verbonden is, aan emoties en onverwerkte emoties, dat wij dat dus nu echt naar de oppervlakte mogen brengen. En dat het daarmee dan ook kan gaan verdwijnen of oplossen, als het ware. Niet verdwijnen, want we zullen het uiteindelijk waarschijnlijk nooit vergeten, maar we kunnen er dan naar kijken zonder emoties. Ja, nu is even een heel belangrijk ding, want ik heb al een eerdere livestream gemaakt en dat ging over Mars retrograde.
in het teken Kreeft, waar ik sprak over de moederwond, hè, dus het stuk waar we geen liefde en geen affectie hebben gekregen. En dat was in november, dus ik neem jullie nu even heel snel mee terug, want het is natuurlijk nog steeds hetzelfde proces waar wij op dit moment in zitten. En Mars die heeft op dat moment die moederwond naar boven gebracht. Vervolgens moesten we daarmee leren omgaan. Toen is Mars recht gaan lopen, is ook in het teken Leeuw gaan lopen, waarmee ook nog eens een keer het ego eroverheen kwam. Maar we zijn er nog niet, lieve mensen, want op dit moment loopt de zon exact over dezelfde graden als waar die moederwond zat. Nou, wat is er nu gebeurd over het afgelopen half jaar? Die verwondingen zijn dus heel duidelijk aan het licht gekomen. Dus je kreeg de kans om het tot op zekere hoogte te verwerken. En je moet het zo zien dat trauma of pijn, dat een soort deken gaat vormen, waardoor we ook eigenlijk niet verder kunnen ontwikkelen. We noemen dat eigenlijk in vaktermen een bevroren tijdsblokkade. Maar goed, Mars heeft dat dus nu wat opengemaakt. En nu is het dus zo met de zon, zon is natuurlijk ook zelfbewustzijn, dat hij nog eens een keer over datzelfde stuk heen gaat. Dus hij zegt, kijk daarna. Want onder die verwondingen, daar zit jij zelf. Want het teken Kreeft is ook waar de ziel binnenkomt. Ja? En die zon die zegt nu, kijk daarna. Die verwonding zou nu in principe geaccepteerd moeten zijn, een soort van opgelost moeten zijn. We weten dat die verwonding daar zat. Maar nu moet jij daar dus vol bewust zijn. En nu komt Jupiter, die komt daar straks ook nog overheen. Dus het is een mega helingsproces. Dat is een helingsproces die kent zijn weerga niet. Want op het moment dat die trauma's weggevallen zijn, of je hebt het geaccepteerd, dan kom jij namelijk dichter bij jezelf en daarmee kunnen andere herinneringen naar boven komen. En die andere herinneringen zijn dan verbonden, want het zit daaronder, dat komt vanuit de ziel, aan vorige levens. Of als je het wil noemen, parallellevens. Nou, als ik daar dus over praat en over die zon in het teken Kreeft, neem ik jullie direct mee naar natuurlijk de workshop, dat is de 5D-activatie op 26 en 27 juli in Hamont. Dan doe ik natuurlijk mijn bekende opstellingen, karmische opstellingen met paarden. En dan gaan we allemaal dit soort residu gaan we weghalen. En daarmee activeer ik eigenlijk die herinnering van vorige levens. En dan heb ik het over hele oude levens. Want tegelijkertijd, en dat is ook wat ik sowieso kan voorspellen, omdat Pluto natuurlijk ook nog in de mix is, in het teken Waterman, dat heel veel dingen nu in deze periode naar de oppervlakte komt. Dingen waarvan we vroeger altijd dachten dat het fantasie was. Maar daar kom ik zo meteen op terug. Dus wil je echt met jezelf aan de slag? Wil jij echt dichter bij jezelf komen? En heb je al heel lang het gevoel, ik sta met twee benen in twee werelden. Mijn innerlijk eerst staan lijnrecht tegenover wat er om mij heen gebeurt. Dan zou ik zeggen, schrijf je in. Er is nog plek voor het licht van de eerste zon. En dan gaan we je bewust maken. Ik kan je verzekeren dat je door heel wat lagen heen zult gaan. Daarmee wil ik het nog een keer benadrukken. Als jij denkt, ach, het lijkt me leuk. Ik heb dit weekend niks te doen. Dan schrijf je dan niet in. Want dit is gewoon echt keihard werken aan jezelf. Ja, dan gaan we even nog terug naar Saturnus retrograde. Hij gaat dus precies na vandaag, over 2 dagen, dus dat is 13 juli, zal hij retrograde gaan lopen. Wat dat nu betekent op dit moment is dat Saturnus heel veel kracht verzamelt. Retrograde planeten staan heel dicht aan de aarde. Daardoor wordt die energie ongelooflijk sterk. En dat is dus wat nu op dit moment gebeurt. Dus het kan zo zijn, want hij staat natuurlijk nog steeds op die 1 graad in Ram.
Ram is natuurlijk jezelf willen zijn. En 1, dus de eerste graad, is natuurlijk nieuwe dingen willen initiëren. Nou, Saturnus staat daar nu op, die zet jou eigenlijk stil en jij verzamelt als het ware, net als Saturnus, alleen maar aan kracht. Dit moet je gewoon laten gebeuren en je vooral daar niet in frustreren. Want realiseer je dat jouw tijd echt wel komt. Maar het zal misschien net een iets andere timing zijn als dat je zelf bedacht hebt. En dat de kosmos daarover denkt. Dus als die vindt dat jij er nog niet aan toe bent, dan word je nog even stilgezet. Ja, en dan, wat ik net al zei, dan hebben we natuurlijk Pluto, die ook een verbinding maakt met die Saturnus retrograde en Uranus in de mix. Dus er is een hele grote, diepe, collectieve verschuiving die nu plaatsvindt. En ja, daarmee komt er natuurlijk heel veel naar boven. Dan wil ik jullie ook direct het volgende nog een keer uitleggen. Wij zitten dus nu op dit moment in een periode dat we onze bewustzijn heel erg aan het verschuiven zijn. Ik moet het anders zeggen. De lijnen van bewustzijnen worden steeds dunner. Ja? Dus we hebben het bewustzijn, dat is hoe je de informatie binnenkrijgt, hoe je het verwerkt en hoe je het aan de wereld terug gaat geven. Mercurius. Ja, dan hebben we het bovenbewustzijn. Daar hebben we de directe verbinding eigenlijk met de ziel. Dat is de intuïtie. Dat is wat abstracter. Hè? Dus daar ontmoeten de tweelingzielen elkaar ook in. En dan hebben we het onderbewustzijn. In het onderbewustzijn, daar zitten alle dingen die we weggedrukt hebben. Die we weggedrukt hebben in de dodenhoek van ons achteruitkijkspiegeltje. Daar zitten onze angsten in en onze overtuigingen. En overtuigingen zijn vaak niet doorleefd. Je denkt dan dat het zo is, omdat het je altijd verteld is. Maar het is vaak niet helemaal doorleefd. En daar zitten ook de herinneringen in. Voornamelijk, want ik praat hier alleen over het onderbewustzijn, maar het onderbewustzijn is nog verder op te delen. Herinneringen van gebeurtenissen, vooral in dit leven. Daaronder zitten de herinneringen in van ook vorige levens. Maar daar wil ik het nu niet zoveel over hebben. Wat nu het verhaal is, die lijnen van bewustzijn worden dus steeds dunner. En dat maakt dat jij ook inderdaad langzaam maar zeker dus andere dimensies gaat zien. Je gaat je bewuster worden dat jij in wezen misschien wel veel sterker bent als dat jij altijd hebt gedacht. Of veel intelligenter bent als dat jij altijd van jezelf hebt gedacht. Ja? Maar door die angsten en die overtuigingen, dus die onbewuste, dat was eigenlijk een hele dikke laag. Dat maakte ook dat wij heel erg vasthielden aan oude patronen. Dan wilden we ook in wezen, omdat we bang waren voor het nieuwe, wilden we dus ook niet echt verder ontwikkelen. Maar daardoor hadden wij een beperkt bewustzijn. We zagen gewoon geen mogelijkheden. Van de week had ik ook een cliënt en dat begrootte me gewoon, omdat die cliënt, die zat dus zo vast in dat oude denken, dat zij geen enkele andere mogelijkheden zag. Dus wat er dan gebeurde was, zij berustte zich in hoe haar leven er op dit moment uitziet. En dat was niet prettig. Maar ook direct daaraan gekoppeld het gevoel, ja, maar het is gewoon zo. Ik weet niet anders. Ik weet niet hoe ik dit moet veranderen. En dus kwam die dame in een passief gevoel. Dus ze kwam niet meer vooruit. En dus ik kwam met een aantal ideeën. En in één keer begon ze op te bloeien. En in één keer dacht ze, ja, maar daar heb ik nooit over nagedacht. Ik heb dat nooit zo gezien. En dat is dus wat werkelijk gebeurt als wij ons laten leiden door angsten. Zien wij geen andere mogelijkheden en raken we als in wezen een soort van afgestompt. En daar blijven we dus in vastzitten. Nu, waar wij dus zo bewust worden, ja, breekt dit als het ware. En het kan best zo zijn dat jij, zeker nu waar Saturnus stilstaat, en we hebben die volle maan dan nu in Steenbok, kan het heel goed zo zijn dat je nog van jezelf gaat schrikken.
dat jij in één keer zonder emoties tegengas durft te geven. Zonder dat je angst voelt. Omdat je gewoon een soort van sterker bent geworden. Of bewuster. Niet sterker, want dat was je al. Maar gewoon bewuster bent geworden. Nu, wat ik nog hier aan toe wil voegen is dat wij dus moeten werken aan een stukje vertrouwen. Wij moeten leren leven vanuit het bovenbewustzijn. Dat houdt ook in dat we de consequenties gaan zien voor onze daden. Dus alles wat wij denken, voelen en ervaren, dat ergens op resoneert en dat we daar vroeg of laat iets op terug kunnen verwachten. Ja, op het moment dat wij in vertrouwen leven, hebben wij weer die verbinding met onze ziel. En dat is een verticale energie. Dan komen wij terug in onze creativiteit en in onze spontaniteit. En dat mist op dit moment nog bij heel veel mensen. Dus nog een keer, als jij jezelf hierin herkent, alsjeblieft schrijf een commentaar hieronder, like. En zorg dat je inderdaad mijn abonnee bent. Zodat je in de toekomst dus ook vaker geïnformeerd of tijdig geïnformeerd gaat worden. Maar terug te komen op de angsten, de overtuigingen en vooral de emotionele afhankelijkheid. Want dat is namelijk dat 3D-verhaal. Dat is een horizontale energie. Dus je gaat constant heen en weer, heen en weer. Dat is ook de as tussen verantwoordelijkheid versus schuldgevoel. Want de een kan niet zonder het ander bestaan. Dus of je pakt verantwoordelijkheid of je gaat je schuldig voelen. Eén van die twee. En wij blijven dus vaak in deze as heen en weer gaan en denken geen andere mogelijkheden te hebben. Maar op het moment, en dat is trouwens ook de laag waar wij alles in proberen te plannen. Hè? We willen vooruitkijken, we willen ons daaraan vasthouden. Maar op het moment dat wij plannen, dan hebben wij geen contact met onze creativiteit. En feitelijk, als wij heel erg plannen en alles proberen te plannen, dan creëren wij onze eigen angsten en we zetten ons vast. Want op het moment dat jij gaat plannen, wil jij ook je vasthouden aan die structuren. En dan ontstaat tegelijkertijd de angst dat je het niet gaat redden. Dus daarom is het nu zo belangrijk om terug te gaan en meer vertrouwen in jezelf te hebben en vertrouwen in het grotere geheel. En nog een keer, heb je daar moeite mee, dan maak een afspraak voor een astrologisch consult en dan joekelen we je er zo doorheen. Ja, dus het gaat erom dat je leert om jezelf te begrijpen en daarmee ook stopt om jezelf te veroordelen. Want dat is precies het stuk wat ongelooflijk veel zelftwijfel veroorzaakt. Ja, dan het volgende. Ik heb zoveel reacties gekregen op de laatste 2 livestreams waar ik sprak over Atlantis en Lemurië. Deze livestream is nu wat anders. Deze is meer persoonlijk, meer in het hier en nu. Wat gaat weer eens om verwerking. Ik krijg heel veel reacties, heel veel e-mails heb ik ook gekregen over vragen of ik meer livestreams zou willen maken over de Bosnische piramides, maar ook over Lemurië en Atlantis. Nou, lieve mensen, dat ga ik wel doen, maar niet nu. Ik bedoel, als je echt wil weten hoe het zit, schrijf je dan in voor het mysterie van de Bosnische piramides, waar wij zeggen en schrijven 300 meter. Bij de piramide van de zon overnachten, dus werkelijk in de frequentie van de zon. Ik kan niet wachten totdat het zover is, omdat ik natuurlijk ook dromen analyseer. En ik weet dat je ook door de dromen in andere dimensies kunt komen, omdat ons bewustzijn dan uitgeschakeld is. Wat er met mijn deelnemers gaat gebeuren als wij echt in de frequentie van de piramide overnachten. Een seminarretreat, we gaan, dat is natuurlijk ook de herinnering aan Atlantis, aan Lemurië. Onthoud heel goed, als jij je tot die thema's aangetrokken voelt, dan is er 100% een leven geweest dat jij daar geleefd hebt. En dat jij je dit nu langzaam maar zeker gaat herinneren, ongeacht of je je inschrijft of niet. Want een andere voorspelling die ik doe, is dat nu in een soort sneeuwbaleffect, nu, dit jaar, volgend jaar, dus 25, 26, heel veel bekend gaat worden over de periode voor de zondvloed. Dus dan praat ik over 13.000, 14.000 jaar geleden. En er zullen na en na steeds meer ontdekkingen gedaan worden. Steden onder water, culturen onder water,
dat zal Pluto nu door het teken Waterman alles naar de oppervlakte brengen. En we moeten niet vergeten dat onze apparatuur nu sterk genoeg is om alles te meten. En onze diepzee heeft nog hele grote geheimen waar wij echt compleet geflabbergasted zullen zijn. En daarmee zal dan ook bekend worden wie wij werkelijk zijn. En wie wij ook in het verleden en ook voor de zondvloed waren. Want één grote misopvatting is dat wij de intelligentsten zijn in de evolutie. Dat is absoluut niet waar. Want die volkeren waren veel geavanceerder als wij. Zij hadden ook een directe lijn met de kosmos. Met buitenaards. Met andere sterrenstelsels. Daar werd ook mee gecommuniceerd. En dat weet ik ook van de Bosnische piramides. Exact zoals Orion boven Gizeh is. Ja, dat is een sterrencluster. Exact boven de 3 piramides in Egypte, in Cairo is. Zo is hier ook een sterrenstelsel, exact boven de Bosnische piramides. En dat is Cassiopeia. Daar vertel ik alleen mijn deelnemers over. Dus wil je dat weten, wat dat precies betekent en waar precies mee gecommuniceerd werd en hoe dat in zijn werk zat, schrijf je dan in voor deze retreat. Je gaat er geen spijt van krijgen. Nou, zoals dat ik beloofd heb, gaan we nu naar de laatste 5 tips over Saturnus en de volle maan in Steenbok en Saturnus retrograde. Een paar thema's, die heb ik hier even uitgeschreven. Controle versus stabiliteit. Ja, we kunnen, Saturnus is natuurlijk ook structuur. En daarmee kunnen we ook heel erg proberen de controle te houden over onszelf, over ons leven, over onze omgeving. Maar als wij heel erg daaraan vasthouden, allereerst wat ik net al zei, je creëert je eigen angsten. En buiten dat, je gaat jezelf blokkeren. Kijk, een beetje structuur is gezond, maar het moet niet in alles zijn dat je alles gaat plannen en daar vooral echt aan vast gaat houden. Discipline, zelfdiscipline en zelfzorg. Ja, nou ja, dat zou dus geen straf moeten zijn. Maar ik snap mensen ook niet. Dat mensen dus echt denken dat het een straf is. Dat ze liever voor anderen zorgen in plaats van voor zichzelf. Dat is iets wat er bij mij heel moeilijk ingaat. Maar dat is wel het residu van 2000 jaar lang onderdrukking. De bedoeling is nu in deze tijd, in het Waterman-tijdperk, eerst voor jezelf zorgen voordat je voor anderen gaat zorgen. En dan is natuurlijk een stukje discipline. Als jij die discipline oppakt, dan is het geen probleem meer. Als je er tegenaan gaat hikken, wordt het alleen maar een hele grote beer op de weg. Dan hebben we de as, had ik net al over, verantwoordelijkheid versus schuldgevoel. Wat er gebeurt is, omdat wij natuurlijk zo de verantwoording voor anderen willen dragen, doen we dat niet, dan gaan we ons schuldig voelen. Daarmee zitten wij met heel veel schuldgevoel, wat misschien wel helemaal niet bij ons hoort, wat niet eens reëel is. Ja? Als ik de mensen vraag, goh, zou jij bewust iemand pijn doen? Zou je bewust iemand onderuit halen? Hoor ik allemaal nee. Nee, natuurlijk niet. Want ik kan mij niet voorstellen dat mensen, natuurlijk uitzonderingen bevestigen de regel, maar in principe, de mens is niet van nature vijandig. En die wil niet van nature uit mensen gaan kwetsen en pijn doen. Dus je schuldgevoel is daarmee eigenlijk misschien wel helemaal niet relevant. Wat je voor jezelf kan doen is natuurlijk ook bedenken van, misschien heb ik destijds met het bewustzijn gehandeld van wat ik toen had. Maar goed, ik heb daar misschien iemand mee gekwetst. Nu ik dit weet, zal ik voor de toekomst ervoor zorgen en proberen om dat te voorkomen. Zorgen dat het niet weer gebeurt. Dan denk jij ook progressief. Maar als jij denkt, had ik het maar anders gedaan. Je kunt er niks meer aan veranderen. Ja, dus dat is ook een hele belangrijke. En structuur moet ook een beetje meebewegen. Nou, dat klinkt een beetje tegenstrijdig, maar dat is het niet. Als wij een wolkenkrabber hebben, in de punt van de wolkenkrabber, of het bovenste gedeelte, beweegt mee.
Als die volledig statisch zou zijn, dan zou die bij de eerste, de beste volgende storm omknaksen. Ja? Dus een flat of een wolkenkrabber, die beweegt, ik weet niet hoeveel meters heen en weer, zo dus dat die kan blijven staan. Ja? Dus dat is ook een hele belangrijke wetenschap. De structuur moet meebewegen. Nou, karma is geen straf, karma is een spiegel. Karma is de wet van oorzaak en gevolg. Karma, we geven daar vaak een negatieve klank aan. En dan denken we, goh, wat moet ik een slecht persoon geweest zijn, dat ik dit in dit leven allemaal op mijn bord krijg. Maar daar heeft het niks mee te maken. Het gaat hier puur en alleen om het inlossen van je processen. En waar wij in vastzitten is onbewust karma. Dus onbewust karma zijn de situaties die zich keer op keer in je leven herhalen. De kunst is, wat ik net al zei, met 5D is het natuurlijk zien wat zijn de consequenties van mijn daden. Ja? Dus dan creëer je bewust karma. Zoals dat ik nu deze livestream geef, hoop ik dat jullie allemaal een aha-momentje hebben. Als dat zo is, like, schrijf het even hier in de commentaren. Daarmee heb ik bewust karma gecreëerd. Onbewust karma, wat ik al zeg, dat zijn die situaties waar je iedere keer denkt, oh, en dat komt door de ander. En wat zich dan iedere keer herhaalt. Het kan met dezelfde personen zijn, maar dezelfde situatie kan zich ook met tal van andere personen herhalen. Ja? Maar goed, daar vertel ik in een andere livestream nog wat meer over. Voor nu wil ik jullie nog een keer met nadruk vragen. Schrijf je commentaren, abonneer je op mijn kanaal, zit je vast, maak zo snel mogelijk een afspraak voor een astrologisch consult. Ja, en als je echt spiritueel wil ontwikkelen, kijk dan nog even naar mijn workshop en naar het mysterie van de Bosnische piramides. Staat alles op mijn website beschreven, www.desireevantoor.com. Ja, en dan hoop ik je inschrijving tegemoet te zien. Tot dan!